Maar Opgedragen aan de bevrijding. 75 jaar bevrijding. Dat zijn de emblemen van de veteranen. en waarom heb je veel met de bevrijding? Ja, Ja, waarom? Waarom de bevrijding voor oog? ik ben hier in Groningen geboren als evacuee uit Noord-Limburg. Oh, En op mijn 75ste verjaardag ging Nederland in lockdown, 15 maart. dus je had ochtend. Hallo. Hallo. Ja, dan wil ik even vastleggen voor de buurvrouw. Ja, Ja, moeten we nog een keer speciaal poseren of vind je het zo goed? Nee. Kijk even richting de buurvrouw. ja dat Oh ja, is gewoon heel heel spontaan. spontaan. Mooi doorgaan, gewoon kletsen. Hé, maar heb je door een treunke moeten loten? Want gaat toch toch natuurlijk wel enorm op verheugd. Ja, ik heb alles gecanceld. Feesten. Inderdaad, ja. Wat had je allemaal voorbereid voor het feest? Gewoon een lekkere lunch met de familie en we zouden naar de oorsprongplek gaan, naar Groningen. In Groningen. Ja, dus helaas. Komt nog, inhaalslag. Welke plek was het in Groningen? Stad Groningen, De stad Groningen. daar ben ik geboren, ja. Wat hebben papa en mam ook verteld van die tijd? Heel veel, Ja? ja. Dat gaat niet in de korte uitzending. Nee, hè. dat snap ik, maar het moet wel heel apart zijn geweest dat ook mam in verwachting was in die periode. Ja, die hele tocht over Duitsland, Serenberg naar het noorden, ja. Als hoogzwangere vrouw. Ja, inderdaad. Hoe lang heeft het gezin in Groningen gezeten? Tot begin mei. Ja, nee, half mei. En dat was een periode van? Hoe lang? Dus, oktober moesten ze Oké. hier weg. Ruim een half jaar dus. Ja. Ja, toen waren ze er nog niet gelijk, maar ja. De alternatieve vierdaagse. Ja, dat is de vierdaagse vlag, hè. 2020. Wat is ook afstand, normaal gesproken? 30. 30. Mag ik, met 75 jaar mag ik 30 lopen, hè. En dat is voor ook geen probleem? Nee, tot nog toe niet. Hoeveel kruidjes heb je? Dit zou het derde worden. Want ik ben voor 2 jaar terug uitgedaagd door de kleinzoon. Oma, loop je met mij de vierdaagse? En wie al de stee? Den is nou ruim 16. Wat leuk! Ja. Er zijn nog leuke dingen in het leven. Nou ja, normaal gesproken zou ze denken van de ouderen proberen de jeugd mee te trekken. Nee, nee, Maar- andersom. Hier is het andersom. Maak me wel benieuwd naar de kleinzoon. Wie het, hè? Lucas, Lucas. Wat is dat voor een type? vrolijk, no-nonsense figuur, sociaal. Nou, Klinkt goed. ja, het is de oudste kleinzoon. De oudste hoeveel kleinkinderen heb je? 4 en een engeltje. 4 en Engeltje, een engeltje. ja. Daarboven. Ja. Maar je hoort er wel bij. Uiteraard. En het engeltje was het een jongske of een meentje? En jongetje, Een jongetje. ja. En komen die allemaal uit hetzelfde gezin? Nee? Nee? Nee. Want hoeveel kinderen heb je? 3. 3. En die hebben alle... Een meisje en 2 jongens. En die jongens die hebben allebei nu dan 2 kinderen. Oké. En het engeltje zo in de volgorde aan het begin of aan het einde of ergens in het midden? Dat was het derde. Oké. Hallo. Vriendelijke mensen in Heijen. Hey, en de huurbio. Dat is Goedemiddag. mijn rots in de branding. Rots in de branding. Ja, natuurlijk. En nou ja, ik hoop dat je dat voor elkaar ook ziet. Ja, nee. Rots in de branding. Jawel, nee, dat is ook. Ziet geen geen wandeleer? Nee, Nee, waarom niet? nee. Dat kan niet meer. Dat zat gewoon wel niet horen. Er staat gewandeld. Maar nooit de vierdaagse? Nee. Nee? Wat, de eerste keer dat je de vierdaagse leep hè, Ja. met Lucas, Ja. heb je ze trouwens alle 3 met hem gelopen? Nee, de tweede niet.
Want hij is, toen hij het mij vroeg, toen konden we aardig samen lopen. Maar toen zat er nog een jaar tussen. En het tweede jaar, nou loop ik bijna onder zijn oksels door. Oh, dus die maakt ook grotere stappen. Ja, nee, Dat is voor oma niet meer bij te benen. Nee, en voor hem is het afzien. Omdat hij eigenlijk te langzaam loopt voor zijn... Ja, dan moet hij te veel bijstellen. Ja, ja. En hij zei wel, ja, maar dat maakt niet uit, zei hij, want ik heb jou gevraagd. Dus ik moet bijstellen, zei hij dan. Maar, Wat een lieverd. Maar hoe loop je dan als je niet met Lucas samen loopt, met alleen? nee, vorig jaar heb ik met 2 anderen gelopen, maar die zagen nou de alternatieven niet zitten. Dus die heb ik nou, doe ik die alleen. Hey, En morgen hoop ik nog een beetje sfeer te proeven richting Nijmegen. Want? Een beetje sfeer Vertel. Hè? Vertel, zien er mensen die... wordt er toch wat georganiseerd of zo? Of zitten er toch mensen boeten? Nee, ja, ik denk, ja, Nijmegen vlagt, sowieso. En uit de vrienden- en familieclub zijn er meer die lopen, dus morgen aan het eindpunt treffen wij elkaar. Maar is de alternatieve, is dat een vast parcours? Nee, Niet? die zelf bepalen. Oh, dat moet ze zelf bepalen. Zelf bepalen. Maar je ziet morgen wel in de buurt van Nijmegen Als te vinden. Ja, ja. Dus het eindpunt... Is ergens in Nijmegen. Ja? Dat gaan we niet verklappen. Nee, maar is Lucas er ook? Misschien, Misschien. misschien wel, ja. En je hebt vandaag al 30, want je zegt ik ben net terug. Nee, ik heb nu, want ik had niet getraind. Dus ik loop nu ongetraind elke dag 20 kilometer. Je mag nou dit jaar voor de alternatieven 10 en 20 erbij doen. Maar omdat ik niet getraind had, denk ik kies maar voor de 20. Valt het mij of valt het tegen? Valt mee. Ja? Ja. Maar je zal het door het jaar heen toch ook wel wandelen, of jawel, niet? maar niet echt gericht op het trainen voor de 4000. Maar hoeveel heb je nou vandaag gelopen dan 20? 25. Die heb je er nou al op zitten. Die heb ik erop zitten, ja. Want daar is... my home is... My home is my castle. Ja, maar het is ongelooflijk. Je ziet 75, Ja, je hebt 24 kilometer gelopen ja. en je ziet eruit alsof het allemaal niks voorstelt. Het oog moet ook wat hebben. Als hoe? Ja, ja. Zo blieft ze vet en zo Zo is dat. komen er ook geen coronakilo's aan. Nou, die zaten er wel aan. Ik hoop dat ze er nou wat af zijn. Maar goed. Dus morgen de grote finale. Ja. En giet hij dan, hij kunt nog ophalen of wie zit het? Ja, dan moeten we nog afspreken. We moeten nog even vanavond even appen met elkaar allemaal hoe dat we het gaan doen morgen. Hoi. Dus. Hoe gaat je het inhalen nog met, ja, hoe zou ik het zeggen, het terug onder Groningen en... Ja, Of hinkt dat nog een beetje in ja, hopen september. Maar ja, als het nou weer aantrekt, dan maar een jaar later. Als we de kans nog krijgen. Heb je nog contact met... Nee, die zijn er niet meer. Ook geen kinderen doorvan of zo? Nee, Nee? nee. En de precieze plek wordt je geboren, ziet dat? Hoe Ja. staat dat er nog? Er was toen een school. Die was omgebouwd als Noordziekenhuis. En dat is nu nog een school. Daar ben ik nog wel eens geweest. Heel vriendelijk ontvangen, mocht ik ook naar binnen. Wat zei je toen je door aankwam van ik ben hier geboren? Ja, dit moet het zijn, maar... Goedemiddag. Ja, lijkt me een hele aparte gewaarwording. Ja, is het ook wel. En dan op die plek teruggekomen waar ze geboren is in een hele rare tijd. Ja, dat kunnen we wel stellen, ja. En nou is het weer een rare tijd. Dat was weer een rare tijd. Dus ik had niet... ik was helemaal opgetogen, 75 jaar vrijheid. En we gingen op mijn 75e verjaardag in lockdown, Nederland. Heb je 15. Heb je door een treuntje moeten loten? Nee, ja, de gezondheid gaat voor alles en het was nodig. De sfeer van de 4-daagse missen we ook, maar het kan nou niet anders. Dus,
Nou, ik wens ook morgen bij de finale het zal geen Via Gladiola weer. Nee, dat hoop ik niet, want dat mag niet. Hè. Maar in gedachten stonden wij langs de kant. U mocht toe te juichen met een symbolisch bosje gladiolen. Gladiolen, ja. Ik vind het knap. Nou ja, en ik heb er plezier aan. Dus. Ja, leuk dat je nog even naar ons toe kwam. Ja, ik kwam thuis en denk, ja, hé, onderweg.